ben wel een beetje een chauvinistische Fries natuurlijk. Ja, wat is er nog mooier als een Fries hinder? Hij is zwart, hij is mooie man. Ja, dat is gewoon de passie, zeg maar. Nou heb ik begrepen dat je nog een hinder hebt, hè? Ja, ik schilderde, ik was een hinder en toen dacht ik wil ik eens een hinder meidje. En toen heen van hulp de afval, want wij hebben een timmerbedrijf. En dat komt uit de skredder waar ik denk, wat binnen al je mooie stukjes. Dus dan hebben we van houthakken hinder maken. Een Fries hinder? Een Fries hinder, ja. Op afstand denk ik wel dat er wel aardig klapt. Dat hoop ik althans. Maar we hebben hier de meeste te maken, dus die hebben altijd wat te En ik vind het altijd mooi om er een hobbyproject bij te hebben. En dan gewoon van niks iets maken. Maar het is alweer dus echt afval. En ik heb het net moduleerd, dus gewoon het afval moest eruit komen zodat het weer. Waar brengen je hem nou aast heen? Wij brengen hem nu naar de hiestekeuren in het vak. En daar mag je er dus van het weekend staan. Dus, daar ben ik natuurlijk ook wel heel trots op. Dus, want ja, dat krijgt zoals een hiesteman die een hinder bij de hiestekeuring heeft. Nou ja, dat is het ultieme misschien een beetje. Maar Safie ben ik nog net, maar deze mag er wel staan. En daar ben ik wel heel trots op. Nou, op naar 2 te zij. Nou, super. Typisch was een idee van in Heid? Ja, hij probeert een beetje kunstenaar. Hè. Hij vindt hij mooi en het schilderen dat hij dan ook wil. En mijn Friese hinder zit was zijn passie, dus dat is wel leuk. Wat vies van het resultaat? Ik vind het mooi worden, ja, heel mooi. Maar dat skredderhout en dat is wel leuk. Rudolf, hoe gaat het? Best. Had ik even een spin op je? Zetten we die kleppen. Oh, dit mag officieel net, maar ach. Hij is te plak, ja. Dit had ik net dromen kennen natuurlijk, dat er hier steen mocht ook om mijn begang. Dus ja, dat is prachtig. Prachtig. Kijk eens daar, zoek. Kom. Kijk eens daar, zoek. Zoek. Ga maar zoeken. Goed zo. Goed zo. Goed zo, ja. Ik heet Willeke en de hond heet Kira. Ik ga de hond uitlaten en dan heb ik de hond geleerd dat hij het zwerfvuil opraapt en weer in mijn mandje doet. Zodat Leeuwarden die maakt alles zo ontzettend mooi. En ik vind het zo ontzettend jammer, al die rommel langs die paden. En dat vindt Kira ook. En dan doen we dat samen opruimen. Zij is mijn zelfstandigheid. Anders kan ik niet alleen weg.
Zij gaat ook overal mee naartoe. Ja, ik zie er een. Kijk eens hier. Mijn zakken uittrekken. Dan kijk ik net bij. Kijk net bij. Fries. Ik doe mijn best. Mijn schoenen ophalen. Mijn ondergoed naar de wasmand brengen. Ja, ga maar door. En is zij dan trained toch mensen die je specialiseert in Nee, binnen? heb ik zelf gedaan. Ze is een hele slimme hond. Ze is een hele clevere lady. Nou, wat is de opbrengst? Nou, kijk eens, weer een heel mandje vol. Ik moet er alleen een container bij hebben van de gemeente. Zoveel rommel. Ja, zoveel rommel, ja. Elke 14 dagen een container vol. Bar. En heb je hem nou ook een verste route? Nou, wij gaan meestal zo helemaal Ritsenmasiel, zo helemaal daar langs en dan komen we weer naar huis toe. Zijn we 2 uur weg. Iedereen zwaait ook hier tegen mij. Ik vind het zelf ook leuk. Nou, bedankt voor het skinhouden van jou. Ja, niks te danken, want ik geniet hier met volle teugen. We kunnen hier allemaal lopen, zonder allemaal auto's en toestanden. Gewoon vrijheid. Daar ben ik voor.